Allemaal heel hartelijk welkom. Mijn naam is Piet de Blaai, ik ben voorzitter van het bestuur van dit museum. Deze achtermiddag, dames en heren, zijn we bij elkaar voor de officiële opening van de tentoonstelling Wisselstromen. Dat is een expositie van een groep van 11 professionele kunstenaars afkomstig uit Zeeuws-Vlaanderen. Ze werken in verschillende disciplines. In olieverven, in plakkaatverven, in beeldhouwwerk, in keramiek en kijkt u maar wat er nog aan moois allemaal staat. Soms gekozen uit eerder werk, maar allemaal zoals we dat aanvankelijk gezamenlijk als kunstenaars en museum benoemd hebben, in dialoog met de vaste expositie. De werken die u hier ziet, die staan allemaal op de een of andere manier in verband met wat er in het museum te zien is. U kunt dat straks bekijken. Kunstwerken maken is één ding. Ze exposeren is een tweede. Dat is gebeurd door een grote groep supervrijwilligers uit dit museum. We zijn immers een vrijwilligersmuseum dat professionele dingen doet. Moet je daar nog een hart in doen? Kijk, ziet? Kan je spaten? Ja, netjes. Dan zijn we hier in de presentatieruimte, waar wij met z'n 11 onszelf even presenteren. Van iedereen, zoals je ziet, een blad, waar die wat over zichzelf vertelt of over zijn werkwijze of weet ik. Dus ik heb ze nog niet allemaal gelezen zelf. En we hebben allemaal een kastje waarin we iets gemaakt hebben van onszelf. Waar worden we door geïnspireerd? Wat is iets wat mij boeit? Wat is iets wat mij raakt en waar ik mee bezig ben? Dus dat hebben we dus per se hier willen doen, omdat dit een hele mooie ruimte is. En je ziet op elk blad zie je dat zwarte blokje staan. Ergens, van onder, van boven, in het midden. Dat zijn de QR-codes, daarmee kunnen dus de mensen met een mobiele telefoon rechtstreeks op de site van de kunstenaar terechtkomen. Dus als ze dat willen, dan kun je misschien ook eventjes aangeven. Nou, ziet er geweldig uit. Dan gaan we van hier naar de volgende ruimte, dat is de gang. Daar ga ik hier alvast even iets over vertellen, want het is daar heel erg klein. Glenn Priester die heeft van beneden, vanuit de kelder, helemaal tot hier van boven, een aantal objecten gehangen die verbonden worden door een lijn met allemaal figuren erop. Het zijn kruipbeesten, daar was hij dus wel mee bezig. En het is dus eigenlijk de bedoeling dat die door het hele gebouw van beneden naar boven kruipen.
Hier hebben we het werk van Ton Koops. Ton werkt al 40 jaar met RVS en die heeft al behoorlijk veel grote beelden gemaakt in Brabant enzovoorts. Hij is een aantal jaren geleden naar Zeeuws-Vlaanderen komen wonen, in de polder bij IJsendijken, de Kromme Weg. Dus hij combineert allerlei oude materialen die gebruikt zijn en waar hij ook het hele verhaal van het gebruik van kent. Eigenlijk was de insteek van ons was om met de collectie toch een dialoog aan te gaan. En toen had ik zoiets van ja, als we dat willen doen, noem ik mijn werk dialoog. En uiteindelijk ben ik gekomen op 10 glasplaten in de fuse techniek. En meestal is glas fuse, als je er iets van weet, dan is het verschillende stukjes glas op elkaar leggen en in elkaar smelten. Dat is bij dit niet het geval. Ik heb hier met mallen gewerkt en daar glaspoeders gestrooid. Dus voor elke kleur heb ik alles rondom af moeten dekken. Ik loop er even heel snel door. Ik heb hier land. Het is van bovenaf gewoon naar beneden gekeken. Het oude land van vroeger. Ik noem dit het intieme land. Axel is duidelijk. Deze staat achterstevoren en dan kan je hem van buitenaf ook lezen. Als hier het licht aan is, het is donker in de winter en het licht gaat hier vroeg aan, dan kun je hem van buiten beter zien. Dit is, we hebben die zweefvliegvelden hier, die zitten in een zweefvliegtuig, je kijkt naar beneden. Dan heb je nog de restanten van vroeger. Je hebt hier het Axelse diep liggen, wat uitkwam in de Braakman destijds. Je hebt Axel liggen als fort, je hebt de gerestaureerde fortenroute. Ze zijn nog echt herkenbaar in het landschap, de combinatie van heden-verleden. Dit is het kunstbos, de nerpelkapper in het kunstbos. Hij heeft hier zijn kapper bij hem. Zijn spiegeltje is een blik op de toekomst, maar ik weet ook niet hoe hij eruit ziet. Graag willen we hier met name de kunstenaars bedanken die in dat voorbereidende comité zaten. Frans Kegels, Sia Braakman, Glenn Priester en Ton Koops. Uiteraard ook al die vrijwilligers die op de een of andere manier hebben meegewerkt. Hartelijk dank. Ook de kunstenaars die niet bij de organisatie zaten, maar die wel bijdragen aan de geplande lezingen, aan workshops, kinderactiviteiten, een speurtocht. Allemaal hartelijk dank. Een prachtig voorbeeld van hoe we in Zeeuws-Vlaanderen kunnen samenwerken. Mensen genieten in alle opzichten. Daar wil ik het op dit moment bij laten. Dank u allen voor uw komst.